Ijshockey, Oude Wieken, wie de bekerfinale van de Flyers in het Belgische herentals. En het eindigen, dat mogen we toch zeggen, in een deceptie. Het is raar, weet je pakt 2 prijzen, maar dat gevoel, het is gewoon heel gek om dan toch verliezend het seizoen af te sluiten. Ja, er was uiteindelijk naast de beker maar 1 prijs die echt gold en dat was gewoon de Beneliga. Ja, ze zijn wel kampioen van Nederland, maar dat is eigenlijk net meer als een treestprijs. Nou... Toch, eigenlijk? Nee, dat vind ik net. Dat vind je toch net? Nee, want tuurlijk, het gaat erom dat je... Wacht even, daar komt een bierkoorn. Dat is Margriet. Dat is fijn. Nee, dat werd maar mooi dan, hè? Nou, hartstikke mooi. Hè. Maar dat gaat dus om meer dan alleen nog de Nederlandse titel. Ja, nou ja, tuurlijk, je wil winnen, die Beneliga wil je winnen. En dan wil je winnen, zoals het herentals wint, dat je het ijs op vleien, Hans gewoon uit Helm, zo een fantastisch feest. Dat wie met die titel natuurlijk net zo. Maar laten we wel weten, die titel is wel een prijs. En die prijs hebben ze pakt voor het eerst in 33 jaar, voor het eerst sinds 83. En dan hebben we dat wij heel, zeg maar, een beetje azijnpesterig goed, want dat ze dan de Beneliga gaan winnen. Maar hoe het zien hier, dan hebben ze nog steeds deze titel. En dit telt gewoon. En een prijs is een prijs. Dus, Een prijs is een prijs, ja. Jan. Hoe schat jij het in het ijshockey in Nederland? Ik vind de Nederlandse titel meer waard dan de Beneliga eigenlijk. Want alles wat benen is in de sport is valikant mislukt. Maar die competitie van Nederland zonder de Tilburg stelt toch eigenlijk net zo voor? Dat maakt niet uit. Ja, maar dat weet meestal dus 20 jaar nemen. Nee, ik ben het met het argument eens. Nederlands kampioen geworden. Al zijn er maar 2 teams, dat maakt mij niks uit. Maar ik mis natuurlijk wel het top ijshockey. Ja. Want ik ben de oudste hier aan tafel, schat ik. Ruim, hè? Ja. Dus ik heb de Veenstra Flyers nog gezien. Ja, en dat ze kans hadden om de Olympische Spelen te halen, weet je wel? Ja. Ik les het weer toen, als je 80 hebben ze hem zelfs. Is een mooi die nee, maar ik bedoel, dus daar ging het echt ergens om. En het is een waanzinnig mooie tv-sport. Ja. Dus wat mij betreft gaat ijshockey weer groot worden. Maar dat is die Puk had net in je zong op beeld. Ja. Zo aan de ene kant die tijd West Auto heeft hij omdat weer natuurlijk maar de Nederlandse Canadezen die het succes bracht van Wieren bij Veenstra Flyers toen en bij het Nederlands team. Aan de ene kant kan je zeggen van heel zijn jeugd. Henk Hoekstra en consorten die maatje er toch een gezonde club van. Ja. Alleen als de sportjuist, dan zit ik heel vaak van die Amerikaanse league. Ja, dat is een het vergelijken met deze sport hier in Nederland is het een hele andere sport. Het is eigenlijk stelt net zo volle voor. Nee, zeker nog Tilburg ik nog in de Oberliga zit. Zo, en dat je moet niks uitmaken aan Flyers en al die andere Nederlandse teams. Hè? Want ik bedoel, dat wij op die dingen dan bakken we er helemaal niks van natuurlijk. Maar als het vergelijken is wij trainen echt top van de wereld. Wij trainen keer week. Nee, dat is weer. Maar die jongens 3 keer trainen. Wij doen de witte gymschoenen aan. En, dat was hij wel. Zo, maar die jongens die je zitten, die Amerikanen, die Canadezen, dat is ik net de top van dat land natuurlijk. Hè? Dat zou hetzelfde zijn als een voetballer uit de eerste klasse van het zaterdag amateurs. Rob Dijkstra van Boetenpost, als die bij wijze van spreken naar Amerika, daar zo is er een topspeler in die competitie. Nou, die jongens die hier komen, ben geen toppers, maar voor Nederlandse begrippen wel mooi. Ja. Alleen nog, dat is alweer incidenteel, het gaat om structureel. En dan moet je dus jeugd hebben, dan moet je aandacht hebben. Dat de NOS nooit aandacht besteedt aan ijshockey op televisie, dat is al funest. Ja, daar begint het al mee. Maar goed, dat heeft misschien wel onszelf te weten, want kwaliteit komt altijd op de televisie. Ja, dat klopt. Mooi is wel dat er nou natuurlijk een heel soort mensen meer op de tribune zitten. Hè? Ja. Want in die tijd van toen, van de Veenstra Flyers, ik kom zelf uit werken en toen werd het nog zo dat mensen in werken die twijfelen, geven we nou naar een sportclub Heerenveen of geven we naar de Veenstra Flyers. Ja. Dat werd toen eigenlijk weer Veenstra Flyers grutter als de voetbalclub Heerenveen. Laten we vooral hopen dat die tijden weer omkomen.